Vertel. Ik zei al, hè, je kan we gaan ouders en gieter en dan litten we het maar bij. Wat verdomme. Oh, het is aan deze. Shit happens. En afkeer is dus tweede worden. Yay! Nee, mag het zeggen. Nee, mag het zeggen. Dat is net hoe je het opzet, hè? Ja. Ja, te volle. Ik ging voor de vader naar de kroeg in, maar net jij maar. Hoi Brecht. Hoi. Jij? Hoe is het gaan? Ja, heel goed. Vind ik zelfs. Ik heb 28 en een hele flater. Wow. Dus dat vind ik eigenlijk best wel heel goed van mezelf. Meteen vreeg je hoeveel ronken er is. Oei. Hé, Romke jongen. Heel pijnlijk dit. Vertel. Nee, ik heb geen 30 fouten, dus draaien meer als Brecht. Shit nou. Ik was van tevoren heel sceptisch. Ja. Toen ging ik hem maken, toen dacht ik, het voelt me daar. Ja. En toen kreeg ik de fout. En ik ga het uitlezen. En toen dacht ik, nou, toen voelt me weer wat oor. Juist. En toen kreeg ik de 100 punten, toen voelt me wat daar. Moet ik eerlijk bekend, de 100 fouten. Ja. Dus het is een achtbaan van emoties. Ja, het zit steeds heen en weer, ja. Dus, maar ik ben bang voor meer dan 50 fouten. En ik zit er behoorlijk onder. Dus daar ben ik wel blij mee. En hoe is het bij Laten we zeggen dat ik wel een leuke jongen hoor. Oké. Ja. Maar is prima, hè? Ja? Ja, missie behaald. Dat is, nee, hartstikke mooi. Hoe is het gaan? Net zo best. Nee. Het fietsen gaat niet beter hoor. Dus volgende keer gewoon maar rechtstreeks de kroeg in. Ja, dat lijkt me een beter idee. Ja, feesten maar nou. Ja, ik ben de net beeld- naar restfeestje. Ja, dat mag. Willem de Vries vrije natuurlijk. Oh ja, maar ik wil hem vrij. Hey jongens, op het Friese thee. Ja. Nou, keer zeg ik ook over takken hier bij mij. Hey. Ik wil altijd wel mee, man. Dat is gezellig.